In een touringcar komen ze van de morgen aan. De 34 makkers van de recordlange Frieske sjaal uit Scheveningen. In maar liefst 40 dozen is het bijzondere exemplaar vervierd. Normaal sprutsen rieden de vrouwen 3 kilometer in 10 af. Nou is van deze afstand een mega sjaal breiden. Vrouw de Jong wie mij 1200 meter het meest fanatiek. Ik ben nog nooit hier geweest, maar ik vind het fantastisch. Heel leuk. U heeft hem ook om, zie ik, hè, de Friese sjaal. Ja, ik heb hem wel. Kunt u hem ons een beetje laten zien? Kom hier, zal ik je helpen? Ja. Hij is erg mooi geworden, hè? Ja, hij is heel mooi geworden, hè? Ja. En dan stiert de Berenburg en de Soekerballen kleer. Directeur Eelco Derks en oud-retoriek-icoon Yvonne van Gennep nemen de sjaal in ontvangst. De directeur vindt het prachtig dat er saffelbreid is. Dit is minskip, zoals we in Friesland zeggen. En hier is Tialf groot om geworden. De warmte van Tialf en de betrokkenheid van mensen daarbij. Zelfs dus toch helemaal in Scheveningen. Dat is natuurlijk fantastisch. En dan hoop je dat de sjaal dit weekend zwaardige van topprestaties van Sven, Marit of Antoinette. De makers van de sjaal zullen dat op televisie zien matten. Want na de lunch keert het zeilskip weer waarom in de bus naar Scheveningen.